80 mensen hebben vorig jaar een collectief winkelverbod gekregen in de Ljouwter binnenstad. Dit in verband met stellerij of agressief gedrag. 6 van die 80 zijn op beneden in de fout gegaan. 50 mensen kregen vliegend hier een waarschuwing. In totaal 120 Ljouwter winkels doorgemaakt. Een keerwerking tussen een beveiligingsbureau, de gemeente en de politie. Passagiers van de EVT die het haar boek de oertocht van en naar Skiel geannuleren willen, krijgen haar Jilt eerst net waarom. De eigen veerdienstenschelling zit in Jilt niet en zocht deze groep klanten als schuldeisers. Bij uitbetaling is de rederij benauwd dat ik horen partijen die nog Jilt hebben van de EVT haar melden zullen. Het Openbaar Ministerie is op zoek naar een vierde verdachte voor de moord op de Amsterdammer Kuric. Dat zei de advocaat die een van de orenverdachten bijsteert. Het zoekt in om iemand die het eerder als tjoegejet is in het onderzoek, maar nou dus als verdachte jongen wordt. Hij is dikwijls net te vinden. Het lichaam van Kuric werd vorig jaar simmer vonden bij de Tjoekemar. Bij het ongeluk van de morgen op Grieperhoek, het richten van Samar, is een 19-jarige vrachtwagenchauffeur uit Damboord verwonden rekken. De man is maar verwoeningsoverbracht naar het ziekenhuis. Het slachtoffer rekte door een onbekende oorzaak van de dik. Hij moest door de brandwacht uit de cabine hellen worden. Bij het ongeluk binnen verskate stopjachten en een flitspeels kan scheren. Juni is het vertrouwen, letter vannacht droeg, er zit een krachtige zuidenwind en het is 4 graden. Morgen bewolking, maar ik zinnen en het bleef droeg. Het graad is 8, maar door de vrij krachtige zuidestenwind viel het wat kouder aan.